energy vibration lezing voor de ster, sun, moon en rising. Het is de eerste week van de maand van maart en de week begint vanaf 26 tot en met 4 maart. The energy vibration in this week is the emotional water beoordeling. And the zodiac energy is ook water, so it's an emotional week, but good emotion for you guys. It is een positive draai on deze week, omdat er is een nieuw start voor iedereen. Daar is een nieuw start voor iedereen in deze week. This new start is the energy of the lucht that bring you out of a situatie into its positive. Die energy on maandag is een aarde element en this is positive. Dit brengt balance in je leven. Dit is een van je beste dag, maar na de eind van de lezing geef ik je je beste dag. The energy van the world, positive energy, good energy, a positive draai hieron. At the eind van iets en a positive new beginning. Dit is goed. Dinsdag krijg je een vuur-energy. Op dinsdag krijg je een vuur-energy, krijg je positive energy, krijg je het eind van de situatie en je verlaat de situatie forward. Dus als je hebt gezien, daarom zeg ik iedereen krijgt best wel een nieuwe start. The world is de eind van de situatie en een nieuw beginning. Dinsdag krijg je ook de vuur-energy, eind van de situatie en een nieuw beginning. En deze twee energy, maandag en dinsdag, draai alle vier elements. En je werkt met alle vier elements. Dus het is a positive start for the week. Woensdag krijg je ook de as van Pentacles. This is zeer positief. Whatever de situatie is met de as van Pentacles, het is een goede, positieve situatie. Het is een situatie wat het draait je forward in een zeer positieve manier in je leven. En dit is goed. Als we gaan even verder, hebben wij die energie van de as van zware. De energie van de as van zware is een goed positieve energie. Dat move you forward in je leven. Is overkomen van bepaalde situatie. En vraag gewoon, ik vraag de engels en een gids even tijd om mij te geven om even dat situatie op te lossen. En dit is best wel goed om dat met je intellect op woensdag, op donderdag en in deze week. Je gaat even je intellect, de communicatie van je intellect, een situatie overwinnen. En dit is zeer positief. Als we bekijken, vrijdag is een dag waar luister naar je intuïtie, informatie komt via de intuïtie. Dit is goed, omdat deze informatie brengt hier een nieuw beginning, eind naar een situatie en een nieuw beginning voor jou en een positieve nieuw beginning, oké? Op zaterdag, je loopt weg van de situatie. Whatever de situatie is, het heeft niks mee te maken. Het is gewoon een situatie. Het is niemand dat je loopt weg voor. Het is gewoon een situatie dat is gespeeld in je leven voor een heel lange tijd. En dan besloot je om hier weg te gaan op een positieve voet door in het leven. Het is echt een week van een nieuw starten. De laatste van de week krijg je een echte schone slate. Second bij een echt schone slate waar positieve nieuwe situatie. Sommige mensen kunnen horen over nieuwe opportunities in de werk, succes, nieuwe opportunities, maar dit is een goede boodschappen over je financiële situatie en over een overwinning van een onttreksituatie in je leven. En dit is positief, oké? Dus zo gaan wij even kijken hoe gaat de week hier uitkomen. Dus we gaan eerst bekijken de eerste half van de week. De eerste half van de week krijg je de energie
van de world. Je begint de week met die energie van de werk. Zeer positief van wekens, doordat whatever de situatie is, it is now behind the kind of new start is here. En de energie van de sekwaken komt om jou dat nieuwe start, luister naar je intuïtie met deze nieuwe start dat komt in je leven. Luister goed naar je intuïtie. Dit is wat de eerste deel van de week wil tegen u zeggen. Luister goed naar je intuïtie. Laat je intuïtie guide je. Oké? En de outcomes voor de eerste helft van de week heb je die energie van die 3 van staven. Dat betekent dat je brengt een eind naar een situatie en je kijkt vooruit voor een nieuwe start in je leven. Oké? En ze gaat even verder en we kijken de middel van de week hebben die energie van de sekwagen en de as van pentacles. Dus als daar was een situatie waar je heeft een situatie dat mee te spelen met een onterecht situatie, met je financiële situatie en dat soort van dingen. Je kan een onterecht situatie dat is gebeurd, nou komt hier en goed outcomes, victorious outcomes. En daarvan krijg je de help van financieel geld komt naar je toe. En dan ga je gewoon weglopen van deze situatie en vooruit gaan in je leven. En dit is goed omdat deze energie in de middel van de week kan affect sommige mensen de eerste half week in de omgekeerde vorm. Maar dit is de situatie die ik gebruik omdat met die energie van die sekwaken is. Voor sommige mensen is dat je gaat verder uit in je leven. Voor sommige mensen is dat je hebt een situatie overgewin en je financieel leven wordt beter. Geld gaat even balanceren uit in je leven. Voor sommige mensen de situatie wat je hebt meegemaakt, je gaat het achter jou verlaten en vooruit in je leven. En als je gaat dat doen en besluit dat om te doen, je krijgt de energie van de zon. En nog een energie, dat is een new beginning. Energie van de zon is altijd succes, overcome obstacles, een new start met een positieve draai hierop. En dat is goed. Als wij gaan even verder, de laatste deel van de week, which is zeer positief. Met de laatste deel van de week heb je die energie van de as van pentacles en de as van zwaarden. Dus dit is goed. Deze twee energie naast elkaar is powerful. En dan heb je de as van 1. En dit is zeer positief. Het is zeer, zeer positief van wekens. Doordat de as van pentacles en de as van sword met een nieuwe start in je financiële leven en in jouw communicatieleven, waar je bepaalde obstacles, bepaalde situaties overkomt in je leven in een zeer, zeer positieve manier. Dus het is een prachtige week, dames en heren. Dit is de eindoutcomes van de laatste deel van de week en dit komt bijna nooit op en dit is zo positief van wekens dat heel veel van die de zodiac energie krijgt en met de 3 van je een nieuwe start of je gaat op een nieuwe pad met nieuwe dingen en je financiële situatie gaat echt goed komen. De outcomes is de as van zwaarden. Dus dit is positief, dit is goed, dit is een goede situatie dat speelt in je leven. Maak hier geen zorgen, want het gaat je best wel lukken. Ik wil zeggen, je financiële situatie wordt veel beter en je krijgt best wel een meer positief, goed energie in je leven. En dit is positief, omdat dit is die informatie wat de universe stuurt naar jullie naartoe. Dan heb je de energie, whatever is je vraag in deze week, kijk uit, want je zal best wel onverwacht boodschappen hierover van de universe dat je bent op de goede pad en je gaat
best wel op de juiste pad in je leven en dit is best wel goed. Dus het is zeer positief. De energy voor jullie in deze week, nieuw start, nummer 1 en nummer 3. Nummer 1 en nummer 3. Dus dit is zeer positief. Dames en heren, ik wil tegen u zeggen, bedankt voor de steun en bedankt voor de terugkomst. Ik spreek jullie best wel volgende week.